Nou, vrouwje, de school is uit. Zijn we te bootje? Nee, we moeten ons werk. Waarom moest je nou aan het werk in plaats van bootje? Het is leuker en het is voor het goede doel. Ja. Oh, en wat ben je nou krijgt ontwan? Lavendelzakjes en vullen. De lavendel. En wat is er hier? En wat is de goede doel dan? Serious request. Ja. Binnen memmen die mooie hun baan in de oorlog en hun hart is er niet meer of zit in het leger of zo. En dan voor geld zodat ze een goed huis krijgen. Ja, en eten. En wat zijn we nou dadelijk met de poetsjes wang? Nou, dan gaan ze hier boven op dicht naaien en dan gaan we ze even kijken. Ja, maar die hebben ik al. Ja, maar heel veel mensen. Heel veel mensen hebben die al. Wat zijn we nou dadelijk met de Sint wang? Die gaan we het brengen. Zelf? Ja. Dus helemaal naar Leiden daar? Ja, helemaal naar Leiden. Spannend of net? Ja. Jawel. Maar ik heb er wel zin in. Ja, Dat is leuk. Hoe zullen ze reageren, denk je? Ik denk dat ze het wel grappig vinden en dat ze blijven in mooi geld. Ze krijgen ook nog een poetsje op en erbij. Oh, dan kun je even zien wat je hem dingen had. Ja. Ze vinden het vast wel lekker roeken. Ja, denk je wel? Ja. Weer wel man, hè? Ja. Maar mijn hart vind ik wel lekker roeken. Hoi jongens. Wil jou lavendel-zakjes cakeje voor Serious Request? Jawel. Wat kosten ze? €2. Zoek er maar één uit. Die? Nee, die? Nou, dan doen we er 2. Dat goede doel. Ja? Gaan we nou al een prutte poetsjes verkocht? Ja, een hele volle. Maar wat had ik nog op in? Ik denk wel 120? nee, ik denk wel 50, want we hebben nog €100. Ze kosten €12, dus Ja. ongeveer 50. Dus dat is al een hele smaak geld. Ja. En, Al je voor het goede doel. Powering. je doet jou alle jong? Nou, eigenlijk is het alle jong, ja. Ja, eigenlijk al. En dan krijg ik bij bezet dat je nog net in zit. Nou ja, dan doe ik het wel eens net, maar ja. Maar ja, vaak zit je wel bij en nou, dan zitten we daar, dus automatisch dan haak ik ze eigenlijk wel om. En dan ben ik wel even bezig, of net? Ja. Want er ben er al wat. Ja. Dat is wel onbest. Nee, toch nog niet. Wat daar?
Heel schön. Die nou eventjes. Ja, dan ga ik zeker herstellen, dacht ik. Zo? Oh ja, nou, belamstek nou eventjes. En zit het er nou alleen als je het maar Christ of het hele jaar terug wordt? Nee, het hele jaar. Dan is het simmel lavendelspul en dan is het weer herfstspul later. En dan makalebasten en ja. En hoe ziet het hier dan in de zomer eruit? Nou ja, dan ga ik de bakjes mee naar zo'n en schelpjes en mooie popjes en schelpjes ophalen. En ja, dan is het echt stroomspul en zo. En de familie, wat vindt die ervan? Vindt het mooi, ja. Ja, ze vindt het mooi dat ik zo creatief ben. Ja. Ja, of zei ze dat alleen maar? Dat, Nee, dat is zo. Ze vindt het mooi. Ja, je vindt het altijd wel mooi? Ja, hè? Ja, we genieten ervan, hè? De vrouw die maakt het en we genieten van het gezelligheidje. Ja. Zolang jou het maar net hoort te doen. Nee, zo ik held van de zolder en zij maakt het wel mooi. Ja. Nou, je moet ook maar net helpen wel. Nee, dat komt het ook niet goed. Ik kan beter opblijven.